De zon schijnt weer fel als de deelnemers in Wolvergeer beginnen aan de laatste etappe van de fietsvrouwendaagse. Het binnen met name wat oudere meisken die het meedoen. Maar die laten het advies van het RIVM links lezen. Ja, het is nou één keer de vierdaagse en die valt dus nou in deze 4 dagen. Maar je kan je erbij aanpassen, een beetje drinken, een beetje meer roos, wat vaker van de fiets houden en dan gaat het best. We hebben besloten om 40 te doen, het is wel jammer, maar het is wel erg warm en dan, je moet ook een beetje op jezelf letten. Een beetje. Vrouw Rintsuma uit Wolvergeer docht dit hier alweer voor de 28ste keer mee. Maar deze hege temperaturen had ze nog net eerder meemaken. We hebben wel eens een keer meer warm, maar zo warm had het nog nooit best. Nee, dit is wel extreem. De organisatie van de Fietsvrouwendaagse is ook nooit tevreden over het verin van het fietsevenement. Er binnen net meer uitvallers als oorjaren. Om de warmte te gaan wordt een beroep dienen op de eigen verantwoordelijkheid van de deelnemers. Wees voorzichtig, drink goed, smeer je goed in, rust op tijd. En ja, het zal misschien wellicht wat mensen schelen die zeggen van we doen het niet. Oh. Hoi, we hebben geen lekker band hoor. Nee, gelukkig maar. In Aldemarkt met stempelen worden. Een mooi moment voor vrouw Rintsuma om even te bekomen. En haar op te meidje voor de laatste kilometers en de medaille die het zo'n eind van de dijk krijgen zal. Nou, we gaan de fleurig aan. En nu een 4 dan ben we weer thuis, hopen we. Ja, dan halen we ons mooie medaille weer op. En zoals we zijn, we hebben dit al 28 jaar fiets, dus de medaillehoop, dat is een hele hoop.